Vida tem choice. Iedereen in zijn leven heeft een keuze. Nós todos aqui dentro tem escolha não. We hebben allemaal hier keuzes te kunnen Ah, maken. bota escolhe. U kiest. Se eu botar servir Deus, Als je God dient, ou botar se mané botar tanang assim abuasi. Maak je gereed. seja preparar. Je kan ook zeggen wees voorbereid, Amen. maar wees voorbereid klinkt zo passief. Seja preparado, sina passivo. Maak dat je wegkomt. Maak je gereed. Só para botar preparar. Que me hasi algo. Doe iets. Bom botar preparar dormir. Je kan niet iets doen terwijl je slaapt. Bom botar preparar na pijama. Je kan niet voorbereid zijn in een pyjama. Tá preparar que menta na orde. Dus je moet in orde zijn. Que me jogue com buraco. Dus een ondergoed met Que ben gaten, voor. die moet je weggooien. En tá sirvi para botar preparar. Dat is niet bruikbaar als je voorbereid moet Tem zijn. coisa na bebida. Er zijn dingen in uw Wat tem leven, que desacidi nang. die moet u wegdoen. Nang nota ajudar para botar preparar. Ze helpen u niet zodat u voorbereid bent. Passou em Lucas 12:35. Want in Lucas 12:35 Eta bisa e chão tabai. zegt de Heere gaat, Eta laga su knechten nan. hij laat de knechten achter. Su dinaren nang. Amen. Ante eta bisa En hij zegt, bendiciona gezegend zal ta e zijn servidonang. de diensknechten Ora su chão chega back als de Heer terugkomt, e hayanang preparar. dat hij ze voorbereid vindt. En je zou denken dat als hij nu thuis komt, dat hij Porque quiere aan que hun ore dingen llegue gaat acá, vragen. este puntrene ng algo, Maar dat is het niet. ese y no te sino. Er staat geschreven Ito kibi in Lucas 12. in Lucas 12. Que ora e chega, Als hij komt, eta bisti sumes. hij kleedt zich aan Pa e sirbinang. om hun te dienen. Jesus, Jezus, e maestro. de meester. Ela lava pia di su discípulo lang. Hij heeft de voeten van zijn discipelen E que gewassen. sirvi nos Hij também. zei, dien ons ook. Pero coisa ela bisa nos. Maar één ding heeft hij ons gezegd. Seja preparar. Wees voorbereid. Que me mumpo drumi. Dus u kunt niet Bom me slapen. tá preparar. Je moet voorbereid zijn. Ti opien te kana na sonho. Heel veel mensen lopen slapende. Bendición tá passando voorbij. Zegeningen gaan hun Palavra voorbij. tá passando voorbij. Woorden gaan hun voorbij. Vida tá passando voorbij. Leven gaan hun voorbij. Nanga binha assina tanto tempo. Ze sliepen Nanta zo lang. assina tanto tempo riba país aqui. Ze zijn zo lang op dit land. Anto ainda En nog steeds. coisas não tá passando não voorbij. Dingen gaan hun voorbij. Nabing com propósito riba Ze país kwamen aqui. met een doel hier. Nós sabim para nós estudar. We kwamen om te leren. Nós sabim para nós buscar melhor trabalho. Om een betere baan te Para nós formar vinden. família. Om een familie te stichten. Dias anos passa. 10 jaar zijn voorbij. Ainda bota vrij. Nog steeds ben je verloofd. 10 anos passa. 10 jaar zijn voorbij. Ainda bom cabo escola. Nog steeds heb je de opleiding niet afgemaakt. 10 anos passa. 10 jaar zijn voorbij. Mas sobo não preparado mesmo. Want je hebt jezelf niet voorbereid. Anto iglesia de Deus me está preparar. En de gemeente van de Heer moet voorbereid zijn. Iglesia de Cristo Jesus me está De gemeente preparar. van Jezus Christus moet voorbereid zijn. Preparar tem de ver com trabalhar para Deus. Dat je moet werken voor de Heer. Kubo lampis in die Bijbel te Met je bisa. lampen brandende. Que palavra de Deus dembo man. Met het woord van God in uw handen. Dembo coração. In uw harten. Passe su trabalho. Om zijn werk te doen. Vicente, bota klaar? Zeg tegen je naaste, ben je er klaar Bota voor? preparar? Bota preparar? Bent u gereed? Si man passa nossa comissa papia di costa Vorige com week- strobanos Spraken we over dingen die we kunnen hinderen. para nós estar preparar. Dat we voorbereid zijn. Costa com strobanos. Dingen die ons verhinderen. Bota corda uno. Herinner u zich? Excuus. Mensen die helemaal excuus. Ik kan dit niet omdat. Minopora sisaki paso. Ik kon vandaag niet komen omdat. Minoporbini awe paso. Nanda bisa sempre nanti un pero. Ze zeggen altijd ze hebben een maar. Min popordonap Ik kan niet vergeven. omdat. Pasombra. Pero min popordonasi. Ik kan vergeven wel. Maar zo en zo en zo en zo en zo. Op die of die manier. Altijd hebben ze een waarom, een hoe, een Turbianan structuur die van hoe zij het paksito. zelf gaan doen. Konanda bayasye. Excuus. Excuus. En de andere koos kunnen we papi kita. Een andere dat we over hebben gesproken. Orgullo. Trots. Wende orgulloso. Een trotse persoon. Que Bijbel te bisa. Wat zegt de Bijbel? Orgullo te bin promeco. Destrucción.
trots komt voor de val. Anto arrogancia En arrogantie promete caída. voor de val. Que me orbo tem orgulho, Als je trots bent, o te wordt destruir. dan word je vernietigd. Orgulho te strobabo di ta clapa Jesus subinida. Trots staat je in de weg om in de weg van de Heer te staan. Tilmas, Nog één. ablief, em mente bieu. De oude gedachten. Em mente qualquer de pegar, De verstand die is blijven steken den tempo esclavitud. in de tijd van slaventijd. Você que tem pegado em esclavitud ainda? Weet u dat er nog mensen zitten in de slaventijd? Se não tem que servir, Als ze moeten dienen? não, aqui é quero me dar, tipo cansa, Denkt u dat ik een slaaf ben of zo? servimento Dienen para cristiano, van een christen tá coisa de todo dia, is iets dat dagelijks tá moet coisa gebeuren. normal. Het is de normaalste zaak van de wereld. Jesus abim, Jezus is ela gekomen. bisa, Hij zei, minha bim para servir, ik ben gekomen om e te para dar minha dienen. vida Om mijn leven te como preço de geven. resgate Als een para losprijs hope. voor velen. E não abim para guardo servir. Hij kwam niet om gediend te Mateo worden. 20:28. Então nós para pedir perdão também, se En we hebben ook gesproken over vergeving. Pero a nós para pedir punto. Vandaag gaan we over één punt spreken. Van in Galatio no capítulo 3, We gaan in Galaten 3, versículo 7 até 9. vers 7 tot en met 9. E nós também lemos par de versículo, pero nós também We gaan een aantal versen lezen. papia de Galatio capítulo 3, versículo 7 até 9. We spreken over Galaten 3, 7 tot en met 9. Pensei ser seguro que senão cuta de fé ta yunan de Abraham. Nós está de fé? Zijn we van geloof? Não, está tudo aqui dentro de fé. Nós está de fé? Iedereen Zijn we is van van geloof, geloof. ja of nee? Amen. Dan zijn we zonen en dochters van Abraham. Escritura, mirando de para diante, que Deus lo a justificar e pagano não, para meio de fé. Nós estava tá pagano, Waren wij heidenen? tinha um problema para dizer que não estava tá pagano. A mim estava tá bij igreja, Ik ging naar de gemeente foi baby. van baby af. Min bij nieuw outro caminho, igreja. Ik ben nergens anders geweest. Opgedragen in de kerk, opgegroeid in de kerk, geboren en getogen in de kerk. Amen. Gai misa. Ik was van de kerk. Esse é mitabata. Zo was ik. Den misa, In de kerk, bayendo fierno. maar ik ging naar de hel. Mitaba pagano, bayendo misa. Ik was een heidene terwijl ik naar de kerk ging. Você está compreendendo? Begrijpen jullie mij? Que mente importante para você quem motabata, Het is belangrijk om te weten wie je was. importante para você quem Deus asibu. En weten wie God van je heeft Nós gemaakt. turtaba pagano, We waren alle heidenen. para meio de fé de antemano a predicar o evangelho na Abraham. Na quem a predicar o evangelho? Aan wie hebben ze de evangelie Me queima gepredikt? porque da corda é versículo aqui. Ik wil dat je deze vers blijft herinneren. O evangelho, De evangelie. que é o evangelho? Wat is het evangelie? É bom notícia. Een goede boodschap. Acordar para mim aqui não, bom? Herinner me om hier terug te Luvida, komen. estou com aqui não. We moeten terug O hier komen. evangelho tá é bom notícia. De evangelie is de blije boodschap. O que é uma boa notícia? Wat is een goede boodschap? Que Cristo Jesus abini. Dat Jezus Christus is gekomen. Com Cristo Jesus por abin chega Abraham. Hoe kwam Jezus Christus tot Abraham? Está bem, Nambeck. We komen daarop terug. Amen, te compreender. Com Cristo Ik begrijp Jesus, het niet. Hoe Jezus Christus, com salvação, hoe redding por a word predicar kon gepredikt worden na Abraham. tot Abraham. Promete que Cristo bem. Voordat Jezus kwam. Para nós te compreender um beque. We begrijpen het zo meteen. Bisando, turnação lo tá bendicionado em bo. Zeggende alle volken zullen in u gezegend worden. Assim na anto, Zo dan, esnan que tá de fé, degene die van geloof quem tá de zijn. fé? Wie is van geloof? Nanta bendicionar, Ze zijn gezegend junto com samen quem? met wie? Abraham. Met Abraham. Tremendo, não? Goed hè? Nós te bendicionar junto com Abraham. We zijn gezegend met Abraham. Abraham topa com Jesus. Abraham heeft Jezus ontmoet. Qual topa com Jesus? Hoe kwam hij Jezus tegen? Jesus ainda tem mês. Jezus was er niet eens. Qual topa com Cristo Jesus? Hoe kan hij Jezus Christus tegenkomen? Nós estamos lá com Becky. We kijken het zo meteen.
pergunta importante tá. De voornaamste vraag is, Wie was Abraham? quem estava Abraham? Als wij gezegend in Abraham zijn, Se nós também mencionado em Abraham, dan moeten we naar zijn leven gaan kijken. nós temos que subida. Dan moeten we naar Genesis gaan. Anterior nós estava na Gênesis. Om een beetje erachter te komen wie Abraham eigenlijk was. Passar quem está Abraham. En wat de zegeningen zijn die wij ontvangen door Abraham. Então, que eu te bendiciono com nossa rainha door die Is Abraham. dat compreendível? Is het begrijpelijk? Ons erbij maar rustig mensen. We gaan heel rustig aan vandaag. Ons erbij pura. We gaan niet haasten, Paso mi kebo bo comprender. want ik wil dat u begrijpt Que bendição botin em Abraham. welke zegeningen u hebt in Abraham. Pero guarda que nós está papiando de dia. Maar vergeet niet wat we aan het spreken zijn. Kos nang kuda strova nos di ta preparar. Dingen die ons in de weg staan om voorbereid te zijn. Van in Joshua 24 versículo 2. We gaan in Joshua 24. Hoofdstuk 24 vers 2. Amen. Nós também diz wa king tabata Abraham. We gaan kijken wie Abraham was. Botine? Hebt u dat? Si botine, dice amen. Als u dat hebt, zeg amen. Nyo não tine. Amen. Josué, Joshua capítulo 24, 24, versículo 2. vers 2. Esta avisa, y Josué avisa entre el pueblo, assim na Senhor é Deus de Israel avisa. For di tempo ng antiguo, boso tata ng tabata bibana e outro banda di rio Efrates. Esta tare, tata di Abraham e tata di Nacor. E nan tabata sirvi outro Deus. Nan kinan tabata sirvi? Wie diende hun? Que mem, pakiko mi tabay kontabo ken tabata su tatara. Waarom ga ik je vertellen wie hun voorouders zijn? Importante pa sa ken Abraham su tata. Het is belangrijk te weten wie Abraham zijn vader was. Asopi biano sta hereda costa di nos tata. Want heel vaak erven we dingen van onze vaders. Wat comprende? Begrijpt u dit? Abraham, su tata tabata sirvi outro Deus nang. Abraham zijn vader die diende andere goden. Me Abraham amira, su tata tas adora Deus nang falso. Dus Abraham heeft gezien hoe zijn vader andere afgoden diende. Abraham amira su tata bibung outro vida. Hij leefde een andere soort leven. Pero Deus toch te escoge Maar God heeft toch gekozen Abraham. voor Abraham. Ban in Genesis Jesus. We gaan in Genesis 11. No te importa quem bo tata tabata. Het maakt niet uit wie je voorouders waren. Te importa si kiko abo e quem abo tas escoge pa abo sirvi. Maar het is belangrijk wie jij dient. Mita bolbe bisabong biyahamas. Ik zeg u nog een keer. Abraham su tata nan tabata sirvi Deus nang falso. Abraham zijn voorouders die dienden afgoden. Abraham tating un choice. Hij had een keus. Mi po sige exemplo di mi tata. Ik kan de voorbeeld van mijn vader Of volgen. mi po tuma Dios. Of ik neem God. Anto bibe vida straight. En ik wandel in zijn wegen. Turende den vida ting choice. Iedereen in zijn leven heeft een keuze. Nos tura ki den ting escojo nang. We hebben allemaal hier keuzes te kunnen Abo maken. ta escoge. U kiest. Seya bota sirvi Dios. Als je God dient. O bota si manebo tata nang asinyabuasi. Of wat je voorouders je hebben geleerd om te doen. Nosa 30 temporada di Aya Novo. Tende. Bopo bay sende bela. Je kan lichten aansteken. Sensia kas. Wierook Sali di dilante bay sali pa trás que uma. van vooruit naar achteren met Pakol mo rook. bota biba ng apartamento, undi porta pa trás. En je woont in een appartement en daar zijn geen Ta achterdeuren. una ta sensia pa bisa espiritu malo nang awo. Van waar ga je die rook gebruiken om die slechte geesten weg te halen? Bay compra awi sete sorto lava bokas kune. Je gaat water halen om je huis ermee te wassen. Nos tata nang ase kone. Onze voorouders hebben dat gedaan. Pero awor nos Maar wij sitting ko tume outro exemplo. wij moeten de goede voorbeeld Di volgen Cristo. van Jezus Christus. Malesa. Laten we het lezen. Wat arabiami ta. Ik ben niet boos. Pero e demonyo na itigo salif nos vida si. Maar die demonen moeten uit ons leven So gaan. tanten ko nos kita hunga kunang. Want als we met hun blijven spelen, Anya tabing, anya tabay. jaren in, jaren uit, Botari para ko bida ta kita stagna. je ziet dat je leven gestagneerd blijft. Dia promedi Januari. 1 van januari Nos tiu komen bunch. moeten we bonus Prosperidad rin ta kas. zodat er voorspoed komt in het huis. Bang serio. Kom, wees Uwe bunch serieus. pa yudaban to. Pan bonen kan je toch helpen?
Anto bota queda sia terrein. En je blijft het elke jaar weer doen. Anto nada te cambia. Maar niks verandert. Abraham se escorre. Abraham heeft wel een keuze Van gemaakt. Genesis 27. We gaan naar Genesis 11, 27. Agora essa aqui na geração de Tare. Tare a engendrar Abram, Nacor e Haran. E Haran a engendrar Lot. Anto Haran a muri durante a vida de sua tata Tare na terra de seu nascimento, na Ur de Caldeonan. E Abraham e Nacor a toma esposa ng Panames. Nombre de esposa de Abraham tabata Sarai. E nombre de esposa de Nacor tabata Milca. Yu mujer de Haran, tata de Milca e Isca. E Sarai tabata steril. E no tabata yu. E Tare atuma su Yuhomber Abraham. E su nieto Lot. Su Yuhomber de Haran. E su suegra Sarai, esposa de su yu Abraham. E nang asali bay junto for di Ur di Caldeonan pabay na terra di Canaan inang ayega Haran. E aqui da biba ayanang. Una nasali pabay? Waar gingen ze naartoe? Canaan. Una na queda? Waar bleven ze? E dia nang di Tare tabata 25 anya e Tare amuri na unda? Waar is daar dood gegaan? Una la muri? Waar? Ela yega caminta que me estarabay? Is hij gekomen waar hij moest gaan? Me que pedir bom cos. Ik vraag u één ding. No queda de lugar que ba yega Blijf niet in die plek waar je bent anto muri gekomen ne camina que batay. en stervende daar. Dios tem mais pavo. God heeft veel meer voor u. Diz para você, esse ita Het is om te Abraham sua weten. história, Dat was het verhaal van Abraham. ora su tata muri, Toen zijn vader stierf, agora Dios ta papi kune sprak God tot hem. na 1 de Genesis 2. Bij Genesis 12:1. Eta bise sali foi botera. Bise sali foi botera. God zegt, ga uit uw land. Te quero pedir você na sali kava. Ik denk heel van jullie zijn al uitgegaan. E for de bo família na, before de bo família bise. En van uw vaders huis. Bo família na ta bo siança, bo costumbre na di antes. Dat zijn je gewoontes van vroeger. E bom chico bota come tur ja luna. Die bonen die je elke maandag eet. So je. Si, Ja, los pa je koning. maak jezelf los van die dingen. Los bobida. Los uw leven. E marena Cristo. En bind het tot Jezus. E for de cas de botata. En van het vadershuis. E autoridade awor. Aqui na ela muricaba, su tata muricaba. Hier stierf hij al. Pero Dios te bisani sali fi kasi botata também, sali Maar fi God los zegt- bomes fi botata. Ga van je vadershuis weg. Paso e tata te autoridade. Want de vader is de autoriteit. E ciência de tata te De ciência leer van de fundamental. vader, dat is de voornaamste onderwijs. Pese te bise laga e tata também. Daarom zegt hij, laat de vader Maar e ook. tata muri. Maar die vader die stierf al. Pero Dios que é alma que cambia sua maneira de pensar. Maar God wou dat hij zijn manier van denken veranderde. Dios que rabira su tata. God wou zijn vader worden. Pese te bise Daarom zegt sali hij, fi botera, ga uit uw land. sali fi bo família. Ga uit uw familie. Vai laga botata na. Laat uw vaders huis, zijn leer. Pa sobra ami que tá botata. Want ik wil uw vader zijn. Então eu meinta, En vanochtend, essa aqui te estrobação. dat is een verhinderende weg. Ora nós não podemos em nossa família, não. Als we niet uit onze familie Nos kunnen tataran. weggaan, uit onze vadershuis, Nós terra, uit ons land. nós tá biba aqui, We leven hier. mas ainda todo merdia nós tá escuta Radio Jaya. Elke middag luisteren we naar de radio Passa vandaar. quem outadal, Om te weten wie een ongeluk heeft tem cai gekregen. quem na bula. In welk huis ze hebben Bobida ta stagna. ingegaan. Uw leven is gestagneerd. Bom po biba aqui na Holanda. U kan hier niet leven in Nederland. Holanda de um man, Nederland in uw hand. Corsau de outro man. En Curaçao in de andere Botas hand. quer. Je gaat jezelf Ono verscheuren. por tin dos Dios. U kan geen twee goden Ono por dienen. servir dos país. Je kan geen twee landen A dienen. obo tem manda sem panan cada vez que não grita. U moet geld versturen Bom, elke keer wanneer meester ze Bashi. roepen. Je bent zelf blut. Nanta biba bidi brua. Ze hebben een Ante ora veranderende cospega. leven. En als we stagneren, Nanta belu so manda pouco euro. dan vragen ze stuur een paar euro's.
Anto abot tayo dito pero mi familia nang En dan zeg je ook, het is mijn meste familie. Juda. Ik moet ze helpen. O sa ko mo tigo Juda? Weet u hoe je Doon na moet ng helpen? Kristo. Geef ze Jezus Bota Christus. mira ko umbenan tas tayo bel botambe. En dan zie je dat ze je niet meer Etas gaan kapabu bellen. hopi euro. Dat zal je Kada minder be ko euro ng bel? kosten. Elke keer als ze bellen, Isa namin yung palabra pa mo. zeg ik heb een woord voor Boti jullie. makido na nang sibuting. Je mag geven als je dat hebt. Pero sa ki Pedro bisa oro i plata. Maar Peter Ni zei, noting. zilver en Lo goud qual heb ik niet. meeting Maar wat ik mita heb, tunabo. geef ik je. Bantu na hindi na palabra di vida. Laten we het woord van leven geven aan de mensen. Anto minta pa di Corso, minta pa En ik akinanta spreek mena niet Ulanda. alleen van Curaçao, maar hier ook in Nederland. Bota kita Juda, Je Juda, blijft Juda. helpen. Bota Juda ando robes. Je helpt verkeerd. Quando mira anya ding anya fo bota Juda meu gente que mesmo coisa ando nada nota cambia. Zie je jaar in jaar uit, help je dezelfde mensen en niks verandert. Tu na gente Cristo. Geef mensen Tu na Jezus. gente motivo para viva. Geef ze een motief om te Tu na gente leven. esperança. Geef ze hoop. Vamos back no versículo 2. We gaan in vers 2. Ito bisa salife kasi botata ng ibay na etera ko lumimus trabo. Ilomi hasibo una nasyong grande. Ilomi bendicionabo. I hasibo number grande. Ilo bota bendición. Amen. Ilomi bendiciona esnanku bendicionabo. Y esnanku maldicionabo lomi maldiciona. Y dembo tur familia del mundo lo ta bendiciona. Vers 2 en 3 van vers 12. Versículo 4 tabisa. Vers 4 zegt. Asina Abraham asali manera senhora papia kune e Lot abay kune. Awar Abraham tabating 75 anos dia que la sali for di Haran. Homem de pacto. Een man van verbond. Essa aqui é a mensagem de gemeente. Dit is de boodschap van vanochtend. Por fim, não sei a mensagem. Eindelijk zijn we tot de boodschap gekomen. Essa trovação de mais grande de nos vida. De grootste verhindering in ons Para leven. nós não te preparar, Dat we niet gereed staan. ora nós não te rendendo de pacto. Als we geen mensen van verbond zijn. Pacto, Verbond. of outra palavra para aliança, Een andere woord is outra alliantie. palavra da engagement, covenant, Amen. convenientes. Tudo palavra neta Al die ilustrar woorden pacto. die illustreren een verbond. Que com pacto tá? Wat is een verbond? Acordo será Het is een verbond tussen twee personen. dos partidos. Twee personen. Você está pondo na moeda para dizer, não se pode ficar aqui de viernes, Kunnen jullie- pacto de dos partidos, por exemplo, partido político. Misschien een politieke partij. Nanta se pacto. Ze doen een verbond. Nanta começar com gabinete. Ze beginnen aan een nieuwe kabinet. Anto na mitar caminho gabinete da cai. En halverwege dan is hij gevallen. Nanta quebre pacto. Dan verbreken ze die verbond. Acordo entre Deus com gente. Een verbond tussen God en de mens. Gente dat Deus está pacto com gente. God maakt een verbond met de mens. Manela tra com Israel. Zoals hij met Israël heeft gemaakt. Ora Moisés subicero. Toen Mozes op de berg ging. Israel começa a bailar. I like to move it. Israël begon een andere lied te Israel zingen. começa a bailar outra música. Hij begon een andere muziek te dansen. Ora na passa e Rio ela mancora. Toen ze de Rode Zee waren voorbij gegaan. Cantava de toca tamborim. Ze speelden met de tamboerijn. Miriam estava a bailar. Miriam Glória die a danste, Deus. die zei prijs God. Deus se livra nós. God heeft ons gered. Ora Moisés vai bem. Toen Mozes terugkwam, Nabuto outra música. hebben ze andere muziek gezet. Gente tá quebra pacto. Mensen kunnen verbonden verbreken. Acordo Een verbond entre gente com gente. tussen mens en de mens. Exemplo de seita. Een voorbeeld van dat is Matrimônio. huwelijk. Gente tá casa. Mensen die gaan in een huwelijksbootje. Gente tá divorciar. En ze doen een scheiding. Gente não tá respeitando pacto mais. Mensen die respecteren geen ene verbond meer. Não tá pacto com trabalho. Ze hebben een verbond met een werkgever. Não, e outro trabalho te paga na mio. Ze krijgen een baan die veel beter betaalt. Não tá bai. Dan gaan ze weg. Não tá traki nang.
Ze werken hier. Dia nan disi di ko não gusta mas. Wanneer ze het niet meer goed vinden, Dan te baik da casa of dan te busco outro coisa. dan blijven ze thuis of dan zoeken ze naar iets anders. Pacto, Verbond. aliança. Een verbond. Abir coisa na swak. Die is zo zwak geworden. Bota cria bo yunan. Je voedt je kinderen op. Yunan ta vrij. Kinderen die krijgen een verloving. Ba cria. Je hebt hem 30 opgevoed. ay largo e paia 30 bibo jaar de lang bocas. heeft die man in jouw huis gewoond. Awo paia si 30 ay lang check. En nu heeft hij na 30 jaar een Di jongen. repente e pai ta En conta e check. opeens Tu ko di bocas. vertelt hij alles van je huis. Bo mamon ta bom. Je moeder is niet Mi goed. tatu ta bom. Je vader is niet goed. Nu ende de mi casa ta bom. Niemand in mijn huis is goed. 30 ay mo bote pang na boboca. 30 jaar lang heb je brood 30 aan je ay mond mi gegeven. ibabu school, dus Ik babu heb- na trabaho tambe. Ik heb je naar school gebracht en Asa ook sina naar een werk. sinvergüenza botata. En zo ben je, schaamteloos ben je. To bota yung ende. En nu krijg je iemand, Bota conta tu cos malo di mi casa. je vertelt alles slecht van je huis. Pacto ta worden kibra. Verbonden worden ontbonden. Hende ta dolo. Mensen krijgen pijn. Hende nan ta habri fe outro. Mensen gaan uit elkaar. Confiança ta kibra. Daar gaat de vertrouwen weg. Você tem como ik explicar beko aqui? Weet je waarom ik je dit vertel? Den hofi di edem. In de Hof van Eden, Ora Deus cria mundo que ele cria bonita. toen God deze aarde heeft geschapen, heeft hij mooi gemaakt. Ete que tem comunhão com hende. Hij wou verbond, gemeenschap met de E mens. tava ta cana den hofi, dan tava ta Hij conversar. wandelde in de hof en ze spraken met E elkaar. colebra papia. Toen sprak de slang Com hende, met de mens. hende, arranha problema com Deus. Mensen hebben een probleem met God gekregen. Wa quem bota escucha? Kijk naar wie je luistert. Senhora bota papi com hende robês. Soms spreek je tot verkeerde mensen. Ando botar problema que hende Je quizás. krijgt geen probleem met die mens. Mas botar problema com Deus. Maar dan krijg je een probleem met God. Miomi tá malo com hende. Het Então me tá bom com Deus. is beter slechter te zijn met de mens en goed met God. Esse é mais importante. Dat is het belangrijkste. Pero den hofi e hende aqui brecose. Maar in het hof heeft de mens dat verbroken. Continuamente Deus estava tá buscando. God die zoekt elke keer weer Hende não. mensen Pe por trae pacto com ele. die hij verbond mee kan Hende maken. não que podem amistad com ele. Mensen met wie hij een vriendschap kan Hende não hebben. que los timele maneira Deus. Mensen die hem lief zouden hebben als E que lo God. obedecer. Die hem zouden gehoorzamen. Estava tá buscando coisa continuamente. Die zocht hij altijd.